Ready. Ik hang de gitaar maar vast op. Dat is mijn meest natuurlijke houding, zal ik maar zeggen. In dit leven. Wij gaan dadelijk muziek voor jullie maken. Rowan Hayes, het bandje. Daar staat de rest van de band. We zijn 27 jaar geleden begonnen met Rowan Hayes in. Met zingen in ons plaatselijk dialect. Het dialect van het dorpje Amerika, waar wij vandaan komen. Ik spreek dus niet in het Engels, maar in het Amerikaans. Dus daar kan ik me mooi van afmaken vandaag. Dit wordt allemaal ondertiteld op YouTube. Dus wij begonnen in het plaatselijk dialect te zingen rond carnaval. En dat was niet de aangewezen weg om ooit eens beroemd te worden. Dus wij hadden ook niet het gevoel dat dat ooit ging lukken, zeg maar. Maar zoals de vorige spreker al zei, als je dicht bij jezelf blijft en dicht bij je hart en de taal van thuis, zoals we net hoorden, dan kan er een moment komen als je jezelf blijft geloven dat het ooit wel een keer gaat slagen. En dat is, wat Rowan Hayes is dat uiteindelijk behoorlijk goed gekomen allemaal. Wij, wat ik al zei, maken 27 jaar muziek. We spelen door heel het land, we maken cd's. We hebben de laatste cd die we uit hebben gebracht, dat is deze. Zo heet die, geel. En dat is dialect voor geel, het woord geel. Dat is een heel rare titel. Toen ik hem voorstelde aan de band, toen werd ik uitgelachen. En dat is een rare titel, geel. Het kwam, het verhaal, de eerste keer dat geel in mijn leven kwam. Toen speelden wij in een theater in Venray. We doen ook veel theateroptredens. En op een gegeven moment staat daar de man die ons aankondigt. Die gaf elke avond een geluksknikker aan een meisje voor en op de eerste rij. En die werd dan uitgenodigd om de bühne op te komen. En dan speelden wij het liedje Geluksknikker, wat een liedje van ons is. En dan, nou ja, goed dat. Daarna nam datzelfde meisje plaats achter de bar. En dan was elke avond was dat de gang van zaken. Tot op die ene avond Leon, want zo heette de jongen, die knikker gaf aan het meisje. Een gele knikker, puur toevallig. Bij de Aldi, er was niks anders te krijgen als een gele knikker die dag. Dus die gaf een gele knikker. Het meisje komt de bühne op en in de pauze spraken we haar. En toen vroeg ze wie dat in scène had gezet voor haar. Hoe dat kwam dat wij wisten dat geel haar lievelingskleur was. Nou, dat wisten wij niet. Dat is puur willekeur, puur toevallig. En ze begon te vertellen en ze zei van, nou, geel is mijn gelukskleur, ik hou van narcissen. En ze vertelde meteen daarna dat ze heel erg ziek was. Ze had kanker, ze was 18 jaar, 19 jaar. Sylvia heette ze. En dat vond ze een hele mooi idee, dat zonder dat daarover gedacht was of gepraat was, dat zij die knikker kreeg. En ze heeft die knikker mee naar huis genomen. Toen heb ik gevraagd of ze via e-mail een beetje contact met ons wilde onderhouden om te kijken hoe het ging. Want ze kreeg daarna bestralingen en alles wat daarbij hoort. En ik kreeg al heel snel een e-mail dat ze elke avond of elke dag dat ze bestraling had, die gele knikker in haar hand geklemd hield voor een voorspoedig herstel. Daar geloofde zij in. Dat was haar geluksknikker. Nou, wat ik nu vertel is een jaar geleden. 2 weken geleden kreeg ik een mail van diezelfde Sylvia. Ze was genezen verklaard. Dat is prachtig of dat dan aan die knikker ligt, maar het is wel aan het geloven ergens in. Ik denk dat haar wel geholpen heeft. Dus dat was de aanzet voor mij om de cd geel te noemen. Nou ja, vanaf dat moment ontstaat er iets in je hoofd als een soort betrekkingswaanzin. Als ik dan naar buiten keek, dan zag ik een gele Renault voorbij komen. Of ik zag een gele lichtfiets. Of de bananen in de schaal viel hem op. Dus ik verkeerde meteen in een hele gele wereld. En uiteindelijk begon dat een beetje met ons op de loop te gaan. Via Twitter kwamen allemaal mensen die in vreemde situaties, maar met de kleur geel, een foto instuurde. Dus dat begon zich te ontwikkelen. Op een gegeven moment waren we allemaal fan van het woord geel. En het bleek dus achteraf een goed idee geweest te zijn. Geel is in het dialect geel, G-E-A-L. Op Twitter was ook iemand zo slim die zei dat die letters, als we het als afkorting hadden gebruikt, G-E-A-L, stonden voor geef elkaar alleen liefde. Toen wist ik zeker dat we de goede naam op de goede cd hadden geplakt. En we gaan het eerste liedje van die cd nu voor jullie spelen. Het bier klaks geleerd op de tafel te wachten. Ik raad erop en
zeg stil in gedachten. Oh, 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 oh. De kleur van de kaf, ik kreeg kippenveel. Ik ben in de ban van het allermooiste geel van oh, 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 oh. Vanille en citroen, narcissen in het plaatsen. Het wurst is erger, ik zie het overal. In elke etalage, bananen in de schaal. Oh, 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 oh. De koperen bel, het gulden middenpaar. Tijdslang aan de kraan, de kentijk een plaat van. Oh, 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 oh. Geel, dat is het woord. De sleutel van de poort. Ik zeg dankjewel, geel, geel, geel. Het zien de vlammen in het vuur, de gouden gloed. Die duurt de rest, het is het licht hier op de duur. Het is nog nooit zo geel geweest. Is geluk, ik kreeg maar geen genoeg. In elk schilderij het geel van Van Gogh. Oh, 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 oh. Plastic eend hier in het bad. De lichtjes van de stad. Als ik straks bestel geel, geel, geel. Het zien de vlaag in het vuur, de gouden gloed, dit duurt de rest. Er is een licht hier op de deur, er is nog nooit zo geel geweest. De jonge kies, de zomerholing, vitamine C, de kroon van de koning. De deur van het ei, het gouden koren, de mais op de laan, een haan op de toren. Geel is het geluid van een kanariepietje. Geel, dat is de geur van een vers gebakken frietje. Smikje! Het zien de vlammen in het vuur. De gouden gloed, die duurt de rest. Er is een licht hier op de deur. Het is nog nooit als de vlammen in het vuur. De gouden gloed, die duurt de rest. Het is een licht hier op de deur. Het is nog nooit zo heel geweest. Dankjewel. Een liedje over een avond op het terras. In de tuin met z'n tweeën staren naar een vuurkorf. In de wolk. In de wolken, in de wolken, in de wolken, in de wolken was ik gisteren over. In de tuin. En toen hebben we getonteld, heel veel hout en al de pijn. Lang op het terras gezeten, samen in het vuur gestaan. En dit moment heel goed bewaar. Samen kieken naar de keuren, naar de vlam die heel snel draait. Van de haarders terug en teuren, in de goren nog een geluid. Lange stukken doorgebroken, de oranje gloed is schien. Het was er op de stoten zien. Lichtjes die naar boven vlogen, lichtjes in de donkere naam. En hier lang geen woord gezaagd. We waren bijna weer vergeten dat dit soort dagen nog bestond. Al je gekeken en gezeten, alles in goed op lot gegaan. En in de wolken, in de wolken. In de wolken, in de wolken was ik gisteren over. Weer naar een lange tijd. Samen in de schemering. Raak
doe jezelf niet. Het jaar ben je opgestoken en je vroeg een meer gesteld en elke zegening geteld. En je docht aan fijne dingen, al de drinken in de hand en hoe snel alles verbrand. We waren bijna weer vergeten dat dit soort dagen nog bestond. Alleen gekeken en gezeten. Alles in roer op lotte gewoon. En in de wolken. In de wolken. We waren bijna weer vergeten dat dit soort dagen nog bestond. Alleen gekeken en gezeten. Alles in roer op lotte gewoon. We waren bijna weer vergeten dat dit soort dagen nog bestond. Alleen gekeken en gezeten. Alles in roer op lotte gewoon. In de wolken. Dank u wel. Dank u wel. Een iets langzamer liedje nu, van diezelfde CD nog steeds geel. Dit liedje gaat, het heet Het Harde Bed, het gaat over een treinreis. Die begon op station Horst Zevenum en die eindigde in Peking. De aanblik van Boeddha en de treinreis verliep helemaal door Rusland. Ik heb nog nooit zoveel berkenbomen in mijn leven gezien als die reis, zeg maar. En op het eind van die reis in die trein, de Mongolia Express, stonden we oog in oog de aanblik van Boeddha. En alles was weer in balans en in harmonie. En dat geldt ook voor de zang bij dit liedje. Dit harde bed. Gedoken in mijn bed, op de tafel een bruistablet. Ik huur het bonken van het spoor. Ik lig hier, de wereld is door het gekraak op het weerom van een onbekend station. Door de nacht met veel kabaal op dit bed waar roest ik staan. Gute nacht, vrienden, een glas im steen, al het vertrouwde dat verdween. Keukentafel, schemerlamp, waterkoker, wermendam of villa, honderden douche, lichte blauwe blouse. Niet meer denken, dat geeft kracht, dan wordt het harde bed weer zacht.
Alles is donker, gordijnen dicht. Boete de moor met allerlicht. Maakt een kiertje op het tapijt. Trein reed door de eeuwigheid. Woestijn, verloten grens. En een schok en dan ineens. Ik schrik wakker, goed geteld. In een ganse, nieuwe wereld. In balans en harmonie. En Boeddha die laag blieft. Oh, oh, oh. Deze is bekender en dat helpt sowieso al qua verstaanbaarheid. Die is zelfs mee te zingen en dat verwachten we ook ergens midden in het liedje. Maar dan kijken we elkaar nog even indringend aan. Deze heet De Neus Omhoog. Of diep in de grond, nooit huren klagen, was altijd gezond. Ver altijd samen, de kaarten verstil, lang zei je ze leven, toen is het gebeurd. Duizenden mensen of heel gewoon zaterdag morgen, hij heen nog geweest. Het leven ging verder, het had niemand gemist, want wij gaan allemaal zingen. Allemaal.
Hier links wordt alles in gebarentaal. Zo geweldig. Wat is het gebaar voor de neus omhoog? Kan het mooier. Ja, die. Weer wat geleerd vandaag. Prachtig. Deze staat er qua thematiek. Haaks op de neus omhoog. Dit liedje heet Onderweg naar Later. Of onze tweejaarlijkse vistocht op rivier de Shannon in Ierland. Waar met 15 jongens uit het dorp op een bootje zitten en aanmeren en wat gaan drinken in de pub. En we terugkomen aan boord, slapen de volgende dag. Herhaalt zich datzelfde ritueel. Jongensromantiek ten top. Onderweg naar Later. We zien onderweg naar Later. We zien allemaal aan boord. En de muziek klinkt op het water. En we gaan zonder een woord. Langzaam schuifden wij, als iemand zijn verhaal vertelt. En wij lusteren mij, de stem die ver naar huis de bel. Als middeleeuwse buur, de stapel hoort de boven ons. Dadelijk drukte los. We zien onderweg naar Later. We zien allemaal aan boord. En de muziek klinkt op het water. We gaan zonder een woord. De donkere lucht valt neer als een aquarel van zwarte inkt. En onder ons het meer, de surf die naar onder zee. Regen brengt rust over het razende kasteel. Heuvels van fluweel. We zien onderweg naar Later. We zien allemaal aan boord. En de muziek. En we gaan zonder een woord. Oh. In de open haard kijk ik op de klok, het is kwart voor uur, de vinger op de kaart. Het is lekker dat we hier al zien, onder de groene brug, verankerd bij de oude sloes. We zien weer toes. We zien onderweg naar Later. We zien allemaal aan boord. En de muziek. Onderweg naar Later, dus samen aan boord en de muziek klinkt op het water. En we gaan zonder een woord, dat is de strekking van het vogellied. Eén ding was ik vergeten, één klein detail van onze vakanties. Als de Guinness zich aandient. Bestel maar! Je zit een leer, je zit een baal. Je zit een oren lang te kijken naar een school. Niks te proden, niks te zien, niks te beleven. Hoe het vervelend allemaal wat zinnigs doen. En met de hand over het hek, schulter de stroom. Alles donker aan benoemd, gordijnen dicht. En er
alles gereden, we gaan hoes naar bed doen. Ziet zachtjes in de verte het verlossende wind. Oh. Bestel maar. Je weet dat je niet kan laten. Nog even en dan begin ik het er weer deugdig langs te vloten. De tabber het maar laten. De klok die kunnen door niet zien, die hangt de hoer. En al wat hier ernstige mama zaten. Er is nou echt een oost en tieren weg te gaan. Je pakt uw pilsken en ook knippen te betalen. Kunt er net nog zo'n vlieger bij je stoel. Stel er aan, maar zoek toch dan naar jij naar mijn man. U denkt er nou zo vroeger aan, naar hoest toe. Oh. 1, 2, 3, 4. Bestel maar. Nog even en dan begin ik het heel weer terug te langs te worden. Het weer drukker op een jachtclub, kom naar binnen. Verloren, maar dat maakt verdien ik zo. Ik heb iets in dat hij verder kunnen winnen. Maar in tegenstand was je maar toch wat goed. En zo gaan we nog laat wat te beleven. Mensen komen door naar binnen, mensen gaan. Als toch de ganse wel een uur, dat kan ik schelen. Zolang het bieren en tetex maar blijft bestaan. Zingen met z'n allen. 1, 2, 3, hoor. Wereldhit. 1, 2, 3. Oh, bestel maar. Je weet dat je niet kan laten. Nog even en dan begin ik. Het wil weer terug de langs te worden. Three, two, one.